Hele nieuwe baan. Eerste keer op deze nieuwe baan. Open Friese kampioenschappen. Klopt. Heel nieuw complex. Heel mooi toernooi. Nieuwe eerste wedstrijd dit jaar. Dus een hele mooie dag. Ik ben Joet, de jeugd. Dus de pupillen van jou tot en met de junioren A. Ik ben zo'n categorieën van 5 tot 18. En 100 deelnemers. Dus een hele mooie opkomst voor dit kampioenschap. Ja, eigenlijk voor iedereen wat wil. Het is van de sprint tot de lange afstand. Dus de 100 meter tijdrit tot de 10 kilometer puntenkoers. Dus een sprinter en een lange afstand, man, iedereen kan winnen voor een algemeen klassement. Waar komen al deze rieders en rieders bij? Het is het Open Fries kampioenschap. Het is wel het merendeel komt uit Friesland, maar toch ook een aantal rieders uit Almere, uit Culemborg, Heerden komen nog een aantal bij. Het zijn toch al die verschillende clubs waar van wij komen. Volgens mij ben je heel goed. Nou ja, goed, ja. Ik kan aardig goed skiën, ja. Dat blijkt wel, want je gaat volgende week naar het EK in Oostenrijk. Ja, klopt. Wij gaan volgende week donderdag weg. En de 18e begint het. En 26, als het goed is het afgelopen. Het is in Wörgl. Hoe kom je bij het EK in Oostenrijk? Wat moet je ervoor doen? Ja, goed NK rijden. En ja, gewoon een goed seizoen draaien en dan vragen ze je wel. Een goed NK rijden. Hoe goed was je op het NK? Ik heb 1 titel gepakt en 2 keer tweede en 1 keer derde. Wat is jouw specialiteit? Ja, ik was Nederlands kampioen op puntenkoers. Dus. Het is een nieuwe baan. Je wil dus de Open Friese kampioenschappen verrieden. Maar ik heb me zo voorstellen dat je misschien nationale kampioenschappen of misschien wel internationale wedstrijden organiseren willen. Ja, om een baan en om het complex kan het gewoon. Zo die wedstrijden die mij wil krijgen van de KNSB en Europees bijvoorbeeld. Maar de mogelijkheden die ben er zeker en dat zal in de toekomst ook gebeuren. Het is nu al een mooi evenement en ja, het kan wel volle grutter. De faciliteiten minder. Nou zei je het al, de faciliteiten binden. Wat binden faciliteiten? Ja, de faciliteiten binnen de baan. Het is de samenwerking met de voetbalclub VVZ, wielerclub Otto Emmens en ja, het functioneel centrum hier. Dus het kan al, ja. Dus het MyLab zit er in de baan. Dan krijg je een transponder. Er zit lijn in het asfalt, die meter dan de tijd. Dus dan hoe je eigenlijk op het zicht naar die zien van waar door de streep is. Het kan al hier op honderdste van een seconde.